Danny. Hey, dag lieve mensen. Hey, wat gezellig. Leuk. Hij wil ook op de vlog, maar hij komt straks op de vlog. Oh. We gaan nu voor deze meneer. Sorry hoor, Danny. Dat maakt helemaal niet uit hoor. Kom wel goed, hè? Oké, ja. Nou, maar dit is, nou stel je nog een keer voor. Je hebt net geoefend met Willem. Ik ben Tols. Tols? Ja. Heet je ook Tols? Nee, ik heet Daan. Daan? Ja. Dat is een goede naam, Daan. Nou, dank je. Heb je goed gedaan? Ja. Net, heb je goed gedaan? Dank je wel. Ja, was een inkoppertje. Was een inkoppertje. Nou ja. Nou, en dit, wie zijn jullie? Daan. Ik ben fan van... Ben je ook Daan? Nee, David. David Nigel. en Nigel. Gaan jullie ook met Daan mee naar Into the Great Wide Open? Ja. Ja? Weet wel. Maar ik meen dat zo. Gingen jullie met Douwe Bob spelen? Douweboom speelt ook op die avond inderdaad, ja. Dus je gaat Douwe Bob ontmoeten? Ik denk het wel, ja. Nou kijk, ik wil hem ook graag een keer ontmoeten. Kan jij niet even wat voor me regelen dan? Zeg je, ik heb rechtje vlag, je hebt mij gevlogd. Die wil jij ook nog een keer een vlog? Ja, ik wil een vlugge vlog met Douwe Bob ook doen. Ik, 200 euro hebben we niks meer over. het is... Hè? 200 euro hebben we niks meer over. Dit gaat wel op YouTube, hè? Ja, Dus ik zeg succes kun je delen. Kan je daar ook iets mee? Nee. Nigel. Nou, wat is delen? dat nou? Lijnen. Succes kun je Het is ook delen. van 12 tot 18 jaar, dus voor kinderen is het optreden. Het is een kinderprogrammering van Into the Great Wide Open. Dus, Ja, maar 12 tot 18. Into the Great Wide Open is een hartstikke cool festival, hè? Ja, het is heel mooi. Ik ben er vaker geweest. Ik ook. Oké, vorig jaar? Nee, ja. Nou, weet ik eigenlijk niet meer. Maar al vorig jaar of het jaar ervoor. Met Ben Howard of met... Ja. Ja, dat was 2 jaar geleden. Ja, dat was cool. Ja, dat is mooi. Dat is geweldig. Ja. Nou, ik vind het zo leuk. Zeg, ik wil nog even samen met hem erop, zo. Ja. Kunnen jullie even zeg maar op het fototoestel drukken en dan staan we ook op de foto. Oh, wat leuk. Ja? Zo, nog één? Heb je hem nu uitgezet? Nee. Nee, nou ga ik met jullie. Als jij nou even op het knopje wil drukken voor de foto. Fototoestel, hè? Ja, jij zit vast. Ja. Nou, wat super. Hey, mag ik jullie heel veel succes wensen? Dank u wel. En dankjewel hè, voor de vlugge vlog, Daan. Ja, Heb je wederom goed gedaan. Graag Nou, als jullie nou ook even abonnee worden, Vlechtje. dan heb ik het 80 of zo. Ik ben al met 3 maanden bezig, hè? Oh, kijk, goed Dus, bezig. maar ik vind het hartstikke top. Ik wens jullie heel veel succes. En nogmaals, succes kun je delen, ja? Ah, oké. Ik zal het onthouden. Ik lees steeds meer. Dus. Nou, dat vind ik fijn, hè? Dan kom je heel ver, jongen.